Namens het hele team Pinksterfeest Vinkklooster heet ik u van harte welkom op de 54ste editie van dit Pinksterfeest. Hier in deze prachtige groene kathedraal. En wat een weer, wat een zegen. En toen ik hier vanmorgen in alle vroegte naartoe fietste, kwaakten de kikkers en zongen de vogels hun loflied. De natuur barst haast uit zijn voegen. En misschien is dat ook wel precies waar Pinksteren over gaat. Dat Gods geest leeft, beweging brengt en mensen in vuur en vlam zet. Het belooft een feestelijke dienst. Want vandaag werken mee Pearl Josephson. Nou, u heeft al kennis gemaakt met het regenboogkoor uit Dokkum. En onze voorganger is Nicolaas van Amerongen. En mijn naam is Hetty Casimir. En het voelt bijzonder om hier als nieuwe kersverse voorzitter te mogen staan. Niet omdat het om mij gaat, maar omdat ik onderdeel mag zijn van iets wat al generaties lang mensen uit deze regio verbindt. In geloof, hoop en liefde. En ook omdat ik iets mee mag organiseren wat vele malen groter is dan onszelf. Het thema van dit Pinksterfeest is liefde in actie. Een thema dat ons eraan herinnert dat liefde meer is dan een gevoel. Liefde wordt zichtbaar in wat we doen, in hoe we naar elkaar omzien, elkaar ontmoeten en samen optrekken. Pinksteren zet mensen in beweging, naar God en naar elkaar. Ik wens u en jullie een gezegende dienst. Lieve mensen, zullen we gaan staan? Ik wil heel graag ook allereerst voorgaan in gebed. Een gebed van Mozes. Heere, van generatie op generatie hebben wij onze hulp en kracht bij u gezocht. Al voordat u de bergen schiep, was u God. Voordat u de aarde schiep, was u God. Vanuit de eeuwigheid van oudsher tot in de eeuwigheid in de verre toekomst bent u God. Heere, onze God en Vader, stort uw liefdevolle vriendelijkheid over ons uit. En zegen het werk dat wij doen. Ja, wij bidden om uw zegen over alles wat wij ondernemen. En zo, Heer, spreek ik uw zegen over ons allen uit. Iedereen die hier gekomen is. Maar ook bij hen die misschien thuis moesten blijven, om wat voor reden ook. Heer, dank u wel dat de armen van uw eeuwige liefde onder ons zijn. Ons dragen van dag tot dag en van kracht tot kracht. En Heer, dank u wel dat we door alle generaties heen uw trouw en liefde mogen zien, proeven en ervaren. Heer, dank u voor uw geweldige grootheid en uw enorme barmhartigheid. Zegen zo deze dienst in de machtige naam van Jezus. Amen. En indien mogelijk, als je kunt staan, als je al bent gaan staan, zou je even degene die naast je zit, achter je zit, voor je zit, even een hand geven. Of een vuistje, niet in het gezicht, maar op de hand natuurlijk. En die persoon een hele fijne Pinksterdag toewensen. God zegen je. Twijfels, mijn verdriet, in mijn falen ontbreekt u niet. In uw liefde reist u mee. U bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh. U bent de rust als het stormt op zee. In mijn onrust neemt u mijn hand. In mijn
stormt op zee. Oh, oh, u bent de rust als het stormt op zee. Yeah, yeah, yeah. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, veilig naar de kust waar u woont. Waar u woont. U schijnt verder dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt verder dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt verder dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. U schijnt verder dan de sterren. Heer, u leidt ons door de storm. God van licht, wees mijn gids. Leid mij door het donker, ik vertrouw op u.
onze schriftlezing willen gaan voorlezen uit Mattheüs 9, vers 35. Het evangelie van Matthäus. De basistekst waar we op gaan focussen vandaag. En Jezus ging alle steden en dorpen langs en leerde in hun synagogen en verkondigde het evangelie van het koninkrijk. En genas alle ziekte en alle kwaal. Toen hij de scharen zag, werd hij met ontferming over hen bewogen. Omdat zij vermoeid en verstrooid waren, zoals schapen die geen herder hebben. Toen zeide hij tot zijn discipelen: de oogst is wel groot, maar er zijn weinig arbeiders. Bid daarom de Heer van de oogst, dat hij arbeiders in zijn oogst uitzende. We gaan met elkaar zingen en luisteren naar het lied Goodness of God ter inleiding van de overdenking. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Oh, 'cause all my life you have been faithful. Yes, you have. And all my life you have been so, so good. Yeah, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after me. Ooh, yeah. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Yeah, yeah, yeah. And all my life you have been faithful. Yeah. And all my life
Ja, mijn naam is dus Nicolas van Amerom. Je schrijft Nicolas, maar je zegt Nicolas op zijn Frans. Ik heb een Franse achtergrond, maar ik voel me helemaal thuis in Friesland. Ik ben een echte importfries geworden. Ik woon hier al 33 jaar. Dus mijn hart gaat uit naar de Friezen en het mooie Friesland. En ik vind het voorrecht om in deze prachtige natuur het woord te mogen verkondigen. Ik ben inmiddels 33 jaar voorganger van City Life Church in Leeuwarden. Samen met mijn vrouw zijn we ook een gezinshuis begonnen, zo'n 8 jaar geleden. En ik zal je zeggen, dan word je echt uitgedaagd om liefde in actie toe te gaan passen. We vangen pubermeisjes op tussen de 12 en 21 jaar, zo'n 5 op dit moment. En dan word je uitgedaagd. Op het gebied van geloof, op het gebied van je waarden, van waar je staat. En het is een bijzondere verantwoordelijkheid die je natuurlijk met elkaar hebt en neemt en draagt om dan deze meiden te mogen helpen, te begeleiden en tegelijkertijd een kerk te leiden. Maar we zijn dankbaar voor Gods trouw, voor Gods goedheid door alles heen. Ik wil het vandaag dus gaan hebben over liefde in actie. En met name wil ik gaan focussen op het missionaire gebed. En ik wil uitleggen wat ik daarmee bedoel. Maar er was eens een katholieke non die dagelijks door de straten van Calcutta liep. En op een dag zag ze een uitgehongerde, uitgemergelde man langs de weg liggen. Maar mensen liepen om hem heen alsof hij onzichtbaar was. Ze hielden zelfs hun neus dicht vanwege de geur en stank van zijn ziekte. En een vrijwilliger vroeg haar: waarom helpt u toch iemand die gaat sterven? En moeder Teresa knielde neer bij de man, hield zijn hand vast en zij antwoordde: omdat hij geen hond is, maar een mens. En als mens verdient hij het om geliefd te sterven en in waarde. En zo waste ze zijn wonden, gaf hem water en verzorgde hem. Kort voordat hij stierf fluisterde de man in haar oor: weet u, ik heb als een dier op straat geleefd. Maar nu mag ik sterven als een engel, geliefd en verzorgd en gezien. En dat is precies de invloed van Gods liefde in actie. En het thema sluit ook naadloos aan op de bedieningsfilosofie van de apostel Paulus, de missionaire apostel. En lees mee, in de liturgie kunt u de notities van de overdenking meelezen om er goed bij te blijven en mee naar huis te nemen, nog eens daarover door te denken, na te denken, te mediteren en misschien ook als leidraad voor gebed te gebruiken. Maar Paulus zegt: vrij als ik ben en van niemand afhankelijk, heb ik me toch als slaaf, als doulos, liefdesslaaf van Jezus, in dienst gesteld van alle mensen. Om zoveel mogelijk mensen voor Christus te winnen. En voor alle mensen ben ik van alles geworden om op alle mogelijke manieren er enkele te redden. Want voor het evangelie doe ik alles. Voor het evangelie doe ik alles. Waarom deed hij dat? Later schrijft hij in 2 Korinthe 5 zelf: wat ons drijft, wat ons beweegt, wat ons motiveert en in actie zet, is de liefde van Christus. Het is de liefde van Jezus die mij dringt. Maar wat deed Paulus precies vanuit dit principe? Hij zocht voortdurend naar ingangen en invalshoeken om aan te sluiten bij de belevingswereld van de mensen die hij wilde bereiken. Of het nu in Athene was, in Rome, waar dan ook. Hij zocht strategische plekken op om het evangelie te delen en te communiceren. Hij was bereid om te lijden voor het evangelie. Hij verduurde stokslagen, gezelslagen, zelfs gevangenisstraf. Op alle mogelijke manieren is hij van alles geworden voor het evangelie. Wat betekent dit principe voor ons? In onze tijd, hier en nu in onze cultuur. Gary Hamel, een van de meest invloedrijke businessdenkers van de wereld, hij zei dat de kerk haar invloed verliest vanwege, dit moment,
vanwege minder bezoekers. En zijn analyse kwam hierop neer. Hij zei dit: te vaak is een kerkdienst een bijeenkomst van bekeerden en tevredenen, die in het geheel niet aantrekkelijk is voor mensen buiten de kerk. En zijn vraag was: waar blijft de creatieve inbreng, bewogenheid van gelovigen om mensen buiten de kerk te bereiken? En ik heb mezelf ook bij ons in City Life Church de vraag gesteld regelmatig: zijn onze kerkdiensten nog toegankelijk om mensen mee naartoe te nemen die geïnteresseerd zijn in het christelijk geloof, die zoekende zijn, die hongerig en dorstig zijn? Weet je, de meeste mensen die tot geloof in Jezus komen en hem volgen, komen niet alleen voor een 18e tot geloof, de meeste mensen, maar ook via de relaties die ze hebben met gelovige vrienden of kennissen of familieleden. Maar weet je, het probleem is dit. Er is één ding waar zowel christenen als niet-christenen het over eens zijn. Ze hebben een hekel aan het woord evangelisatie. Heel veel mensen hebben daar helaas een raar beeld bij. Misschien vanwege verkeerde negatieve ervaringen. Misschien iets dwingends of zo. Iets waarbij je het zweet uitbreekt. Maar wat is het eigenlijk? Evangelie betekent letterlijk goed nieuws. Evangelisatie is goed nieuws brengen. Door middel van prediking, door middel van getuigen, door middel van muziek. Door middel van gewoon heel praktisch dingen doen, zoals moeder Teresa. Oké, maar ik ben moeder Teresa niet. Ja, maar ik ben Paulus niet, ik ben Jezus niet. En waar moet ik dan beginnen, bij wie? En hoe moet ik dat goede nieuws brengen? Jezus maakt het heel eenvoudig. Heel duidelijk in zijn missionair gebod. Lees mee, Handelingen 1 vers 8. Wanneer de Heilige Geest op die Pinksterdag over jullie komt, zullen jullie kracht ontvangen. En van mij getuigen zijn. In Jeruzalem, in Judea, Samaria, tot aan het uiteinde van deze aarde. Waar waren de discipelen toen Jezus dit zei? In Jeruzalem. Jeruzalem, dat staat voor de mensen die het dichtst bij je staan. Je begint gewoon op de plek waar je woont, waar je werkt, waar je je hobby uitoefent, waar je naar je sportschool toe gaat, in je omgeving. En dan Judea, Samaria. Dat zijn mensen dichtbij, maar toch een beetje anders dan wij zijn. De niet-Friesen. Ja, die zijn toch een beetje apart. Vindt u niet? Judea en Samaria, oftewel de rest van Nederland. Kijk, dit is de stap waarbij je cultuuroverschrijdende stappen durft te zetten. Want in Samaria woonden namelijk mensen, de Samaritanen natuurlijk, maar dat waren Joden die zich vermengd hadden met andere volkeren. En ze werden eigenlijk wat, geminacht door het Joodse volk. Ze waren qua ras, cultuur, religie afwijkend van het Jodendom. Ze hoorden er niet echt bij. En toch zegt Jezus, ga ook daar naartoe. Stap uit je comfortzone. En dan zegt hij, tot aan de uiteinden van de aarde. Dus ook alle andere mensen wil God bereiken. We mogen overal zijn getuigen zijn, waar ter wereld ook. En luister, je hoeft niet het evangelie te verdedigen als een advocaat. Je hoeft niet het te verklaren als een theoloog. Je hoeft het niet te verkopen als een vertegenwoordiger. Je hoeft het alleen maar te vertellen als een bewogen, gegrepen getuige van Jezus Christus. En hij gaf ons niet alleen een missionair gebod, hij gaf ons ook als het ware een missionair gebed. 3 kenwoorden in onze missionaire roeping: voelen, zien en uitzenden. Allereerst, bid voor een hart dat voelt en bewogen is. We hebben gelezen, Jezus ging alle steden, dorpen langs. En hij genas de mensen van alle ziekte, alle kwaal. Maar dan staat er, toen hij de scharen zag, met de nadruk op zag, werd hij met ontferming over hen bewogen. Gods hart gaat uit naar mensen die hem niet kennen. Hij reikte uit. Zijn hart raakt ontroerd. Op het moment dat hij de mensenmassa zag. En de vraag, zag hij allemaal perfecte mensen? Zag hij allemaal religieuze, geestelijke mensen? Nee. Hij zag dieven, melaatsen, onreinen, egoïsten, leugenaars, overspelers. En toch werd Jezus letterlijk in de grondtekst vanuit het Grieks tot in zijn ingewanden geraakt. Met sympathie, met ontferming. Weet je, onze gebrokenheid
brak Gods hart. En luister, laat mensen altijd eerst zien dat je van ze houdt, voordat je met het evangelie komt. Voordat je met de waarheid komt. Eerst de genade en dan de waarheid. En door de massa heen zag Jezus individuen die liefde, aandacht en genezing nodig hadden. Naar geest, ziel en lichaam. En uiteindelijk werd het kruis de definitie van Gods liefde in actie. Zijn bloedende liefde heeft jou en mij gered. En als je nog niet gered bent, God kan jou vandaag redden. Hij is Jezus, God die redt. Maar nu dan, hoe kan onze bewogenheid toenemen? Allereerst keer terug naar de eerste liefde van Jezus. Weet je, uit onderzoek blijkt dat de eerste 5 maanden tot een jaar misschien, mensen die tot geloof komen het meest effectief zijn om het evangelie te delen met andere mensen. En daarna loopt het af. Hoe kan dat? De drang om je ervaring te delen met andere mensen. Toen je tot geloof kwam, kwijnt langzaam weg. Wanneer heb je voor het laatst je geloof met iemand gedeeld? Of iemand in nood geholpen zonder iets daarvoor terug te vragen? Jezus zegt tegen de kerken in Openbaring, keer terug naar de eerste liefde. Ga weer die eerste werken doen. Weet je nog dat moment dat Gods geest je aanraakte, je leven begon te veranderen, je hart vloeide over van Gods liefde en woorden? Ik weet nog toen ik 18 jaar was en de Heilige Geest in mijn leven kwam. Ik vervuld werd met de Heilige Geest. Ik zo'n drang had om het woord van God te vertellen. Ik kon me bijna niet inhouden. Het was als vuur in mijn botten, als vuur in mijn gebeente. En ik heb altijd gevraagd aan God, Heer, dat vuur en die passie, Heer, help me om dat vast te houden. En ik schaam mij niet voor het evangelie, want het is een kracht van God tot redding, herstel en behoud van mensenlevens. Amen. Maar toch, het is een gevaar voor iedereen. Dat na verloop van jaren je geloofsleven een sleur wordt. Een routine. Stroef en moeizaam. Keer terug. Denk terug aan die keer dat God in je leven kwam. Jou vrede gaf en vreugde. En dan stap in de schoenen van andere mensen. Weet je, bewogenheid in actie begint met empathie. Zien we de mensen om ons heen nog staan? Hoe kijken we tegen mensen die God niet kennen aan? Zien we hen als vijanden of als potentiële vrienden? Jezus, hij zag niet zozeer de massa, maar de mens. Hij zag geen dossiers, probleemgevallen, maar zielen die gezien willen worden. En weet je, empathie vraagt dat we verder kijken dan het gedrag, het uiterlijk van mensen en de prestaties. Ik sprak laatst met een docent die opmerkte dat een jongen in zijn klas steeds agressiever werd. Hij was onhoudbaar in de klas en de directeur van die school wilde hem van school sturen. Maar deze docent, hij besloot om gewoon rustig naast zijn leerling een keer te gaan zitten tijdens de pauze. En hij sloeg zijn arm om hem heen. Iets wat deze jongen jaren niet had gehad. En hij vroeg hem, hey, hoe gaat het eigenlijk bij je thuis? En ze begonnen te praten. En op een gegeven moment kon deze jongen zijn tranen niet bedwingen. Hij barstte uit in huilen. Waarom? Hij zei, mijn ouders liggen in een vechtscheiding. En al jaren zijn ze alleen maar aan het ruzie maken. En ze zien mij niet meer staan. En ik ben niet meer in tel. En weet je, hij reageerde eigenlijk zijn verdriet af in agressie. Maar empathie begint waar iemands pijn voor mij meer wordt dan storend achtergrondgeluid. Stap in de schoenen van andere mensen. Liefde in actie vraagt niet eerst, hey, wat doet deze persoon verkeerd? Maar welke pijn, welk verdriet draagt deze persoon mee in zijn leven? En hoe kan ik hem begrijpen? Hoe kan ik naast hem of haar gaan staan? Hoe kan ik hem vervolgens daar dan meenemen in de genade en vervolgens in de waarheid van God die transformerend is? En dan, je hoeft niet waterdicht te zijn. Toon gewoon je kwetsbaarheid. Erken het feit dat jij zelf, ondanks dat je misschien christen bent, ook fouten maakt. En regelmatig misschien wel de plank mislaat in je leven. Laat merken wat je zwakheden zijn. Je tekortkomingen. Ook jij bent afhankelijk van genade. Kwetsbaarheid is namelijk de sleutel om het hart van een ander mens te raken. En verbinding te maken.
En ik moet denken aan het lied Waterdicht van Hannemee. En Pul gaat het zo voor ons zingen. En heel kort samengevat zegt het lied dit. Laat me nou eens binnen. Laat me nou eens toe. Ik weet dat je het moet willen, maar iemand moet beginnen. En je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken. Dan maar niet de sterkste. Nee, je hoeft niet perfect te zijn. Dus als je soms wil huilen en wil schreeuwen, het is oké. En als het er niet uitkomt, dan schreeuw ik met je mee. Je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Om bewogenheid te laten vloeien door je heen. Laten we luisteren naar het lied. Maar dat is niet hoe het voelt. Je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken, dan maar niet de sterkste. Want nee, je hoeft toch niet perfect te zijn. Verzet die bergen en een andere keer maar verder. Dus als je soms wil huilen en wil schreeuwen, het is oké. En als het er niet uitkomt, schat, dan schreeuw ik met je mee. Je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken, dan maar niet de sterkste. Dan maar niet de sterkste. Dan maar niet de sterkste. Oh, wil je me beloven dat je het morgen weer probeert? Want ook al loop je over, de schade wordt steeds groter als jij de pijn negeert. Dus zeg alsjeblieft niet, maak je maar niet druk om mij. Alles komt wel goed, je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken, dan maar niet de sterkste. Want nee, je hoeft toch niet perfect te zijn. Verzet die bergen een andere keer maar verder. Dus als je soms wil huilen en wil schreeuwen, het is oké. En als je er niet uitkomt, schat, dan schreeuw ik met je mee. Je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken, dan maar niet de sterkste. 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 Dus als je soms wil huilen en wil schreeuwen, het is oké. En als je er niet uitkomt, schat, dan schreeuw ik met je mee. Je hoeft niet altijd waterdicht te zijn. Laat het maar merken, dan maar niet de sterkste. Dan maar niet de sterkste. Bedankt, Pul. Het tweede punt is bid voor ogen die de geestelijke nood zien. Bid niet alleen voor een hart dat voelt, een hart van liefde, maar bid ook voor ogen. Daar zij voortgejaagd en afgemat waren, als schapen die geen herder hebben, staat er. Toen Jezus dus de mensen zag, gebeurde er iets van binnen bij hem. Hij keek namelijk niet alleen met natuurlijke ogen, hij keek met geestelijke ogen. Ogen die doorgronden, die begrijpen.
Voortgejaagd, dat betekent letterlijk verward, verwilderd. En afgemat betekent gebroken, vermoeid. Lieve mensen, dit lijkt wel een analyse van onze huidige samenleving. Ik kom zoveel mensen tegen die zich voortgejaagd en afgemat voelen. En in de tijd van Jezus waren schapen zonder herder bijzonder kwetsbaar. Zonder herder konden ze geen water vinden, de schapen. Dwaalden ze gemakkelijk af. Waren ze een makkelijk doelwit voor een roofdier. En Jezus gebruikt dit beeld omdat mensen, ook vandaag de dag, geestelijk gezien uitgeput, misleid zijn en stuurloos worden. Steeds meer mensen hebben last van een aanhoudende vermoeidheid. Ook in onze tijd zien we dat de samenleving steeds hogere eisen stelt om maar succesvol te zijn, productief. Het moet allemaal sneller, beter en meer. Het lijkt wel of we non-stop overal aanwezig moeten zijn. En onze mobieltjes vragen continu onze aandacht, of niet? De afgelopen 5 jaar, luister goed, ik ga wat cijfers noemen. De afgelopen 5 tot 10 jaar zijn we verslaafd geraakt aan onze smartphones. En ik ben er ook eentje van, hoor. Maar weet je, de huidige generatie studenten, generatie Z, heeft bij hun overlijden 25 jaar van hun wakkere leven online doorgebracht. Dus op schermpjes. Een kwart van hun leven. Uit onderzoek blijkt dat 1 op de 3 Nederlanders zich in enige mate eenzaam voelt. Ondanks de continue aanwezigheid, online aanwezigheid en het digitale verkeer. Volgens cijfers van RIVM in 2025 ervaart ongeveer 1 op de 5 mensen die werken burn-out klachten. 4 op de 10 Nederlanders hebben angst of depressieve gevoelens. Het onbegrensd online actief zijn, lieve mensen, versterkt en vergroot deze klachten nog meer. Ik heb 2 tienerdochters, Esther en Magali, die zijn volgende week 18 jaar. Een mijlpaal natuurlijk, wordt een groot feest. Maar ook met hen moeten we voortdurend ook afspreken. Hey, leg nou dat mobieltje even weg. Vooral aan tafel hebben we de regel. Geen smartphones aan tafel. En weet je dat TikTok bijvoorbeeld je hersenen letterlijk laat krimpen en je concentratievermogen vernietigt? Hersenscans tonen aan dat TikTok-verslaafden opgezwollen beloningscentra hebben ontwikkeld. Dezelfde hersenveranderingen die ook worden gezien, luister goed, bij cocaïneverslaafden. Zo heftig is dat. Want de snelle video's creëren een soort van dopamine-machine. Het maakt je afhankelijk van digitale likes en beelden. En dan wordt het normale leven natuurlijk heel saai en leeg. En anderen lijken het altijd beter te hebben dan jij. Op TikTok, op Insta, op Facebook. Knapper dan jij, rijker dan jij bent, gelukkiger dan jij bent. En daardoor ga jij je juist ongelukkiger voelen. Maar bewogenheid begint met echt zien. Weet je dat een baby van ongeveer 2 maanden praat met zijn ogen? De aandacht zoekt steeds opnieuw van de ogen van zijn moeder. Waarom? Omdat het emotioneel voedsel nodig heeft. Een baby kan al emoties in de ogen lezen. Van boosheid, van afwijzing, maar ook van liefde. Vriendelijk stralende ogen, zegt de Bijbel, verheugen het hart. Maar we kunnen met onze ogen ook vernederen en kapot maken. We zeggen niet voor niets als blikken konden doden. We spreken met onze ogen. En we scheppen er een atmosfeer van liefde mee. Dus als je vol aandacht naar de ander kijkt, even niet op je schermpje, maar echt in de ogen kijkt, communiceer je, jij doet het toe. Jij bent belangrijk voor mij. Ik heb interesse in jou. En zo zag Jezus als het ware ook de nood. En hij wil dat jij dit ook doet. Want hij was bewogen over de zieken, de verdrukten, de hongerigen, de gevangenen. En hij neemt het zo persoonlijk dat hij zegt, luister, wat je doet aan één van hen, beschouw ik als een liefdedaad persoonlijk aan mij. Lees mee, want ik had honger en u gaf mij eten. Ik had dorst en u gaf mij te drinken. Ik was een vreemdeling en u verleende mij onderdak. Ik was naakt en u gaf mij kleding. Ik was ziek en u verzorgde mij. Ik zat gevangen en u kwam mij bezoeken. Een vrouw zei in de winter een keer toen ze een kleine jongen blootsvoets voor een schoenenwinkel zag staan. Hé, waar kijk je naar? Wat is er aan de hand? En ze zag dat zijn voeten blauw van de kou waren. En ze vroeg,
joh, kom mee naar binnen. En ze kocht dikke sokken voor hem en stevige schoenen. En toen ze afscheid wilde nemen, pakte de jongen haar hand vast en hij vroeg dit. Heel kinderlijk, heel onbevangen. Mevrouw, bent u soms Gods vrouw? En ze kreeg tranen in de ogen. Nee hoor, ik probeer alleen maar een beetje op hem te lijken. Weet je, bid voor arbeiders ten derde en de bereidheid gezonden te worden. Lees mee, Jezus zei toen hij zich richtte tot zijn discipelen, de oogst is wel groot. Maar arbeiders zijn er weinig. Bid daarom de Heer van de oogst. Dat hij arbeiders uitzende in zijn oogst. Waarom is dit gebed zo belangrijk, lieve mensen? Omdat er meer mensen verloren zijn dan gered. Mensen hebben de duisternis meer lief dan het licht. Dus er is een strijd, een geestelijke strijd in gebed nodig, die de bedekking van de gedachten van mensen kan wegnemen. Die de duisternis kan verbreken door het licht van de Heilige Geest. En weet je, het werk van een arbeider, waar Jezus naar verwijst, is het werk van een landbouwer. Dat is zwaar werk. Je ziet niet meteen resultaat. Maar wauw, als de oogst verschijnt en de oogst kan binnengehaald worden, dan is er feest, dan is er vreugde in overvloed. En Petrus, hij zegt, lees mee, wees steeds bereid, lieve mensen. Steeds iedereen te antwoorden die rekenschap vraagt van de hoop die in u leeft. Waarom? Waarom moeten we steeds bereid kunnen zijn? Omdat dat de reden is waarom je hart nog steeds klopt. Waarom laat God ons nog op aarde? Waarom laat hij ons hier te midden zitten? Tussen alle ellende en de oorlogen en de pijn en de verleiding en de moeite. Waarom worden we niet ploef of sep naar de hemel overgebracht als we tot geloof komen? Weet je waarom niet? Er zijn 2 dingen die we in de hemel niet meer kunnen doen. Dat is A, zondigen. En B, het evangelie delen met ongelovigen. Nou, om welke van deze 2 laat God ons hier, denk je? Omdat we in de hemel het evangelie niet meer kunnen delen met ongelovigen. En zo zei Jezus, ik wens jullie vrede. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie. En Jezus heeft hier een heel mooi beeld voor ogen. Een bekend fenomeen in het Jodendom. En dat is de shaliach. Een gezondene. Een gezondene had juridisch gezien gezag en volmacht. Hij kon namens zijn zender namelijk contracten sluiten. Een verloofd stel kon zich via een shaliach officieel verloven. Koningen konden onder begeleiding van shaliach vredeshandelingen met elkaar voeren. Dus lees mee, een shaliach had de volmacht om de zender te vertegenwoordigen en zaken te doen als verlengstuk van de zender zelf. Dus de gezondene is als de zender zelf. Wauw, wacht even. Op dezelfde wijze zijn wij door de komst van de Heilige Geest een shaliach geworden. Een gevolmachtigde ambassadeur van Jezus Christus, de koning der koningen. De schepper van deze hemel en aarde. Wij mogen namens Jezus heilbrengend verschijnen voor alle mensen op dezelfde wijze als Jezus dat was. Is dat geen voorrecht? Is dat geen eer? En weet je, lieve mensen, besef dat je een shaliach mag zijn. Want de tijd is kort en de oogst is groot. Er kwam op een dag, en zo wil ik ook afsluiten, bij God een engel. En die engel die was wat vrijmoedig naar God toe en die vroeg, God, wat is uw plan eigenlijk voor de wereld die u geschapen hebt? En God zei, mijn plan is om het goede nieuws aan mijn kinderen over te dragen. En zij zullen het gaan delen met de rest van de wereld, tot aan de uiteinden van de wereld. En de engel die kijkt wat verbaasd, wat fronsend naar God en die zegt, ja maar God, als die mensenkinderen het nu niet doen, wat is dan het noodplan? Wat is dan plan B? En God reageert als volgt. Hij zegt, beste vriend, beste engel, er is geen noodplan. Er is geen plan B. Met andere woorden, God gaat door ons heen de wereldgeschiedenis voltooien. Wij zijn Gods hoop voor deze wereld. Leesbaar en tastbaar voor alle mensen. Tot slot. Liefde in actie verandert niet altijd meteen de hele wereld. Maar voor 1 mens kan het misschien voelen alsof de wereld opnieuw begint. En jij mag de beïnvloeder zijn. Jij mag
het instrument zijn in Gods handen. Jij mag het werktuig zijn in het ophalen van zijn oogst. Zullen we onze hoofden buigen, onze ogen sluiten? Misschien zeg je nu wel tegen jezelf, ja maar ik wil wel getuigen, maar ik heb niet de gave van evangelist. Weet je, dat hoef je ook niet te doen. Want je hebt een roeping om getuigend te zijn. En elke daad van liefde in de dienst aan God is als het ware een onderdeel van het binnenhalen van de grote oogst. En of je nu een maaltijd klaarmaakt voor je buren. Of je nu foldertjes vouwt voor je kerk. Een vriendelijke glimlach bij de kassière. Een gastvrij omhaal naar iemand toe die eenzaam is. Een pastoraal gesprek of een kinderoppassen, wat dan ook. God wil door jou heen mensen raken met liefde. Liefde in actie. De Heilige Geest zet tot actie. En zet ons in beweging. En je mag heel eenvoudig met mij meebidden. Allereerst, als je God niet kent, bid met mij mee. Heere Jezus, ik wil u leren kennen. Ik wil uw liefde ontvangen. Ik wil uw vrede ontvangen. Ik was verdwaald. Ik had geen houvast. Maar ik geloof dat u de weg, de waarheid en het leven bent. Kom in mijn leven, in Jezus' naam. God zegen je als je dat hebt gebeden. En vervolgens, voor iedereen die gelooft, bid maar met mij mee. Heer, ik wil een arbeider van uw koninkrijk zijn. Heer, ik wil een verlengstuk van uw liefde zijn. Heer, open mijn ogen voor de kansen die op mijn pad komen om mensen te raken. Geef mij ogen die zien en een hart dat voelt. Een hart van empathie. Een hart die naar mensen uitreikt. Ook al zijn het moeilijke mensen. Misschien een collega, misschien een leerkracht, misschien een medeleerling of student. Misschien een buurman of buurvrouw. Maar Heer, open mijn ogen om in te haken op de diepere nood. De diepere pijn die bij die persoon ligt. Help mij, Heer, om een arm om zijn schouder te leggen. Of haar schouders. Heere Jezus, dank u wel. Dat ik daar uw liefde mag brengen. Waar haat en onvrede heerst. Zodat u kan regeren. In Jezus' naam. Amen. Amen. God zegen. We gaan luisteren weer naar een prachtig mooi lied. En als u wil mag u gaan staan. En voor de duidelijkheid, er zijn ook mensen die voor u kunnen bidden, met u willen bidden. Als je zegt, ik wil nog persoonlijk gebed, ga dan naar de tabernakel bidders. Ik weet niet precies waar ze staan, daar achteraan bij die banner. Aan mijn linkerkant, uw rechterkant, staan mensen die klaarstaan om voor je te bidden, met je te praten. God zegen. Halleluja. Wanneer het leven moeilijk is, door pijn, verdriet of groot gemis, en twijfel iedere dag je om het hart slaat. Kijk dan naar wat de Vader zegt, als je alles in zijn handen legt en in gebed eerbiedig naar hem toe gaat. Halleluja, halleluja, halleluja. Want er is een lied dat nooit verdwijnt, dat sterker groeit tot de Heer verschijnt. En in dat lied klinkt altijd halleluja. Zing in geloof dan maar dit lied, want de Heer is trouw en hij wankelt niet. En fluister dan maar zachtjes halleluja. Halleluja, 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 halleluja.
lied zal door de wereld gaan, tot we aan de glazen zee staan. Ons loflied voor hem zingen, halleluja. Het lied van Mozes en het lam, dat onze zonden op zich nam. En ieder die hem kent, zingt halleluja. Oh, halleluja. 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 Beste mensen, dan mag ik nu de collecte bij u aankondigen. En om het Pinksterfeest in de toekomst ook mogelijk te maken, hebben we uw steun nodig. Want een feest als dit kost geld. Best wel veel geld. En we willen het feest gewoon laagdrempelig houden, zodat iedereen kan komen met een grote of kleine beurs. En zodat iedereen kan aansluiten en meedoen. En dat kan dankzij uw steun. Dus geef met gulle hand.
Er komt een emmer langs. U ziet de vrijwilligers in het rode shirt met Jezus kennen hem bekendmaken. U kunt uw bijdrage in de emmer doen. Er staat een QR-code op de emmer. En er staat ook een QR-code op de liturgie. Dus er zijn verschillende manieren om uw bijdrage te geven. Na de collecte zal dominee Nicolaas van Amerong de zegen doen. Dan ook de dienst afsluiten. En ik wil bij deze ook vast zeggen, dan is de dag nog niet voorbij. We nodigen jullie allemaal uit om te blijven. De hele dag bij ons. Er is eten, er is drinken. Er is een prachtig middagprogramma. Er is een markt. Martin Brandt komt om 3:00. Peul zingt vanmiddag ook nog even op het festivalterrein. Dus ik zou zeggen, ga niet weg, maar blijf. Het is prachtig weer. Laten we er samen van genieten. Laten we samen het Pinksterfeest vieren. En dan wil ik bij deze ook alvast, Peul, jou bedanken voor de zang. De regenboog hartelijk bedanken voor jullie prachtige zingen. En Nicolaas, ook een woord van dank aan jou alvast voor je prachtige, bemoedigende woorden. Je mooie uitleg van liefde in actie. Dank, dank, dank. En bovenal, dank voor jullie komst. Voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe it. Oh, I believe what you say of me. I believe. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong
afsluiten. En indien mogelijk zou u willen gaan staan, dan ga ik een slotzegen uitspreken. U ziet mij misschien een beetje raar lopen, maar ik ben herstellende van een hernia-operatie. Alleen het gaat nog niet zo voorspoedig. Dus, nou ja, even terzijde. Bid voor me, dat wil ik ermee zeggen. In ieder geval ontvang zo Gods grote zegen. Dat de genade van onze hemelse Vader en de liefde van Jezus Christus, zijn Zoon, die alle macht heeft in de hemel en op aarde, die ons uitzendt als Shaliachs, als verlengstuk van de grote God, de grote Koning, de grote Heer. En de vrede en de gemeenschap van de Heilige Geest bij ieder van u mag zijn en blijven. Maranatha, totdat Jezus weer terugkomt. Ga heen in Jezus' naam. Amen.